Er is te min omtinken voor topsporters met een handicap. 10 talentvolle Frieske sporters, die zelfs een handicap hebben, presenteerden justejoen op de middenstip van het Cambuurstadion in de rest van de wedstrijd Cambuur-Twente het team Frieske Parasporthelden. Maar elkaar willen ze nou strijden voor meer aandacht voor haar sportieve prestaties. Onder het publiek, maar benammen in de media. Vorig jaar ben ik bijvoorbeeld Nederlands kampioen geworden op de baan. En dat is gewoon echt een titelstrijd, daar vechten we voor. Maar vervolgens had ze de titel Nederlands kampioen, maar dan wordt er niks van vermeld in het NICE. Ja, best het waarom is op mijn eigen site, maar dan houdt het echt wel op. En dat is schande, want ik ben wel gewoon Nederlands kampioen. Justejoen zeggen de gehandicapte sporters dat haar valide sportcollega's oer aandacht net te klaaien ha. Ik Kasper Stroes uit Drachten. Hij speelt in het Paralympische voetbalteam van Nederland. Wordt er nou ook zo hard gejuicht als jij bijna een doelpunt scoort bij een internationale wedstrijd? Helaas niet. Dit komt omdat er veel minder aandacht is voor sporters met een beperking. Dus zitten de stadions waar wij spelen helaas niet zo vol als hier. Als iemand ergens voor vecht, dan moeten de kansen voor media-aandacht lieke groot wezen, mooi of zonder beperking. Ik droom wel van volle stadions, ja. En zeker nog veel voller. Hoe voller, hoe beter. En ja, daar droom je als klein jongetje wel van, ja. En nog steeds.